Goedemorgen, dames en heren. We zijn vandaag op de locatie van Stal de Merksken in Siegerswoude. We hebben hier een 35-tal paarden om te keuren. Het is buiten best wel leuk weer, maar we vertrouwen eigenlijk het weer niet helemaal, want er hangen nog wel eens wat wolken boven. Dus in de regen staan is ook niet leuk en het is hier warmer binnen. En we beginnen met nummer 1. Dat is Bindi. Dat is een jonge Jorn. Een moedersvader is Volkert. Hello people from whole of the world. A warm welcome to you. We are today on the location curing in Stal de Merksken in Siegerswoude. We give you a nice day. We hope you have a nice day and see you. Bij de uitslag van nummer 1, een paard wat eerder in zijn hoofd zou kunnen zijn, heeft een lange hals, iets onderhals, de schouder is ietsje stijl en de rug is voldoende sterk, hij is ietsje strak op zijn lendenen. Het kruis is voldoende van lengte, het paard zou ietsje droger in zijn benen kunnen en heeft ietsje een Frans voorbeentje. De stap was ruim en voldoende krachtig. En ook in draf was hij heel ruim, maar zou hij iets meer oprichting kunnen hebben. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. In de studboek met de third premie.
Dan hier de uitslag van nummer 2. Een paard met veel ras. Heeft een edel hoofd. Ietsje zwaar in zijn hoofd-halsverbinding en ook ietsje zwaar in zijn hals. Dat een beetje diep uit zijn borst komt. Paard heeft een sterke bovenlijn. Een lang, iets hellend kruis. Het paard is ook iets neerwaarts gebouwd. De stap was ruim en heel krachtig. In draf zou je iets opwaarts kunnen draven. Maar al met al, vanwege een goed rastype en een goede stap, wordt dit paard opgenomen in het stamboek. Ster verklaard met een tweede premie. The results of number 2 is accepted in the studbook. Star with a second premium. Because a very good walk. Dan hierbij het resultaat van nummer 3. Een paard met een heel edel hoofd. Veel halslengte. Een goed schuine schouder. De rug zou sterker kunnen zijn. En voor een 3-jarig paard zou de lendenkruisaansluiting veel sterker moeten zijn. Het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben en is erg hellend. Het beenwerk is hard en droog. De stap zou het voorbeen iets verder weg kunnen worden gezet. Achterbeen komt er goed onder. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Al met al wordt deze merrie opgenomen in het stamboek en krijgt een derde premie. The results of number 3 is we accepted her in the studbook with a third premie.
Het nummer van, of het resultaat van nummer 4. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer halslengte kunnen hebben. Heeft ook iets onderhals. Schouder is voldoende van lang schouder. Wat ietsje stijl is. Dan heeft hij heel veel schoft. En dan valt hij een beetje achter het schoft. Zou iets sterker in de verbindingen kunnen boven zijn. Dat betekent kruislenden. Zou iets sterker kunnen zijn. Het kruis is behoorlijk hellend. Het paard beschikt over voldoende droog beenwerk. Is ietsje hol in het voorbeen. De stap was voldoende van lengte. Zou daar iets meer kracht in kunnen hebben. Ook in draf heeft hij wel voldoende ruimte. Maar mist hij ook een beetje de oprichting. En het achterbeen zien we ook graag iets meer onder het lichaam. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Number 4, we accepted her in the stud book. Nummer 5, hier het resultaat van nummer 5. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn. Voldoende van halslengte. Heeft ietsje zwaar in zijn halsaanzetting. Dat is een heel mooi, had een lang en schuin schouder. Ook een sterke bovenbouw. De stap en de draf waren beide onregelmatig. Zodat we haar deze keer niet kunnen opnemen in het stamboek. Number 5, we don't accept her in the studbook because the walk and the trot are not regular.
Dan hierbij het resultaat van nummer 6. Een paard met een edel hoofd, veel front, goede schouderligging. Zou ook in de verbindingen boven, vooral kruislenden, ietsje sterker kunnen zijn. Hij heeft een voldoende lang kruis, heeft keiharde droge benen. In stap zouden we liever iets meer elasticiteit willen zien. Hij is een beetje stug in het achterbenen, zou iets meer buiging kunnen hebben. In draf zien we dat niet terug. Dan heeft hij een goed achterbeen gebruikt, wat er ook goed onder wordt geplaatst. Het voorbeen zou iets meer uit kunnen worden gelegd. Maar al met al, vanwege het goede ras en ook voldoende draf, wordt de Smerry opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Nummer 6, we accepted her in the studbook with a second premie. Star with a second premie. Het resultaat van nummer 7. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Een paard waar je graag iets meer halslengte zou willen zien. Het schouder is een beetje stijl. Een sterke bovenlijn. Kruis is lang maar hellend. Het paard is, staat continu onderstandig. Dus het paard is onderstandig. En het achterbeen is wat sabelbenig. De voorbeenstand zouden we ook iets correcter willen zien. In stap is hij ruim en krachtig. Heeft een hele ruime, goede, sterke stap. In draf is hij een beetje gehaast. En zou hij het voorbeen meer moeten uitleggen. En ook het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. En iets meer souplesse in zijn rug moeten tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie.
Het resultaat van nummer 8. Een paard met een edel hoofd, met veel halslengte, een goede schouderligging, zou in de bovenlijn, vooral rug en kruis lendenen, zou ietsje sterker kunnen zijn. Het kruis is een beetje hellend, maar wel voldoende van lengte. Het achterbeen is goed gesteld. De stap was voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf waardeert dit paard zich enorm op. Hij heeft een heel sterk achterbeen. Zou het voorbeen daarbij toch nog wel iets meer uit kunnen leggen. Maar veel zweefmoment en een heel sterk achterbeen maakt dit paard vandaag sterk met een tweede premie. Nummer 9. Een paard met een voldoende edel hoofd. Een verticale lange hals. Goede schouderligging. Zou ook in de bovenlijn ietsje sterker mogen zijn. Heeft een lang kruis. Goede ligging van het kruis ook. Het paard heeft een goede stand van het voorbeen. Is heel correct in zijn voorbenen. Het paard is licht sabelbenig. Heeft daarbij ook een piephakje, maar dat is een schoonheidsfoutje. De stap was voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf was hij mooi opwaarts, had hij goed voorbeen gebruikt en het achterbeen kwam er ook goed onder. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie.
Nummer 10. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou kunnen. Heeft een vrij lang hoofd. Heeft ook veel halslengte die iets horizontaal is. Het schouders ligt er goed in. De bovenlijn is sterk. Vooral op een lenden is hij misschien ietsje strak. Het kruis is voldoende voor lengte. Iets hellend. Het voorbeen is goed gesteld. Ook de stand van het voorbeen is goed. De achterbenen zijn toch behoorlijk sabelbenig. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. Hij stapt goed door zijn lichaam. In draf zou je iets meer opwaarts moeten draven. Hij heeft een goed voorbeengebruik, maar houdt daarbij de rug vrij strak. En zou ook zijn achterbeen dan meer onder het lichaam moeten vouwen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. We accepted her in the studbook with a third premie. Vervolgen met nummer 11, Frida van IP. De vader is Torben, de moedersvader is Riepke. De fokker is H. van der Meulen uit Noord-Berchem. De eigenaar is P.H. van der Meulen uit Huddengeriep. En de hoogtemaat is 1,68. So we continue with number 11, Frida van IP. De sire is Torben, de dam of the sire is Riepke. De breeder is H. van der Meulen Noord-Berchem. De owner P.H. van der Meulen uit Huddengeriep.
Nu het resultaat van nummer 11. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Een lange hals ook heeft met iets onderhals. Schouder is voldoende van lengte en ligt er ook goed in. In de bovenlijn is hij sterk. Is hij gerekt misschien. Het kruis is voldoende van lengte. Hij zou ook iets meer kwaliteit in zijn benen kunnen hebben. De stand van het voorbeen zou ook iets correcter kunnen zijn. De stap zou ruimer moeten zijn en ook meer tact en meer regelmaat kunnen hebben. In draf heeft hij voldoende oprichting, maar zou het achterbeen ook meer onder het lichaam moeten zetten. Ook meer ruimte moeten maken. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Dan hierbij het resultaat van nummer 12. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Veel
halslengte heeft, ook verticale gestelde hals. Een goede schouderligging. In de rug zouden we hem ietsje sterker willen zien. Hij is ook een beetje gerekt in het middenstuk. De kruis is voldoende van helling. En het voorbeenlengte zou ook iets, je zou ook iets meer voorbeenlengte bij het paard willen zien. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit, is iets toontredend gesteld. De stap is wel regelmatig kort-lang. De draf was voldoende opwaarts, had ook een goed achterbeengebruik. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek, krijgt een derde premie. Nummer 12, we accepted her in the studbook with a third premie. Nummer 13. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Veel halslengte heeft, die iets horizontaal is. Het schouder ligt er goed in. Lang schuin schouder. Ook de rug is voldoende sterk. Aansluiting, lenden en kruis zou sterker moeten zijn. Het kruis is kort en erg hellend. Het voorbeen is goed van stand, is ietsje Frans. Het achterbeen is ietsje sabelbenig. In stap is het paard voldoende ruim en heeft ook voldoende kracht. In draf zou je iets opwaarts mogen draven. Het achterbeen wordt wel goed onder het lichaam geplaatst. Hij zou iets meer zweefmoment kunnen hebben. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek vandaag, zonder premie.
Nummer 14. Een paard wat misschien iets eerder in zijn hoofd zou kunnen zijn. Voldoende van halslengte. Schouder is een beetje stijl. Sterke bovenlijn. Kruis is iets hellend. De beenwerk is voldoende droog. Is ietsje sabelbenig. De stap zou iets ruimer moeten zijn. En ook iets krachtiger moeten zijn. Er moet nog een beetje aan kracht winnen. In draf is hij opwaarts. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Maar vanwege de stap. Dat is de beperkende factor voor Ster. De paard draaft goed. Wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek. Met een derde premie. De laatste driejarige, dit was een bijschrijving vanuit Denemarken. Het paard stond hier al keurig klaar te maken. En dus we hebben hem vandaag gekeurd. De keuring in Denemarken gaat niet door vanwege de corona. Een paard met een edel hoofd, veel halslengte, die verticaal is gesteld, goede schouderligging. In de bovenlijn zou hij misschien ietsje sterker kunnen. Hij heeft een lang kruis. Ook een hard en droog beenwerk wat ietsje Frans is. De stap was ruim en krachtig. En in draf maakt hij zich heel groot. Drukt het schoft mooi naar boven. Heeft hij goed achterbeengebruik. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een eerste premie. Nummer 36, we accept her in the studbook, star with the first premium, because a very good racial type and a very good trot.
Nummer 15. Een paard met een edel hoofd, voldoende neklengte heeft, ook een voldoende halslengte heeft, die misschien ietsje zwaar in uit de borst komt. Goede schouderligging. De rug zou sterker moeten zijn, ook kruis-lendenaansluiting zou sterker moeten zijn. Het kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Het beenwerk was voldoende van kwaliteit, voldoende droog. De stap ook voldoende ruim en voldoende krachtig. In draf zou iets meer zweefmoment kunnen hebben. De ruimte was voldoende. Al met al, vanwege een goede rastype, krijgt het paard een derde premie. Nummer 16. Een paard wat een ietsje lang hoofd heeft, maar wel een sprekend hoofd. Veel halslengte, ietsje onderhals. Sterke bovenlijn, ook sterke aansluitingen. Kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen is een tikkeltje hol. Het achterbeen is iets sabelbenig. In stap had het paard veel problemen, vooral rechtsachter. Zou iets beter kunnen doortreden. En iets meer ruimte in de stap kunnen hebben. De draf was wel voldoende opwaarts, maar ook het achterbeen zouden we toch meer onder het lichaam willen zien. Hij had een beetje moeite om de regelmaat vast te houden. Het paard wordt vandaag gewoon ook weer stamboek. Geen premie.
mij niet. Nummer 17. Een paard met een voldoende sprekend hoofd. Veel kap. Een voldoende lange hals. Schouder is voldoende van ligging. Ook de rug is voldoende sterk. Kruislendenaansluiting zou misschien ietsje sterker kunnen. Het kruis is wat hellend, maar wel voldoende van lengte. Het beenwerk was voldoende van kwaliteit. De voorbeenstand zagen we iets correcter, liever iets correcter. De stap was voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf loopt hij eigenlijk zoals het paard ook een beetje gebouwd is. Het paard is iets neerwaarts, dus het paard zou iets meer oprichting kunnen hebben. En ook meer het achterbeen onder het lichaam kunnen zetten. Het paard krijgt vanwege het goede rasttype en een goede stap een derde premie. Nummer 18. Een paard wat een iets recht neusprofiel heeft, maar wel voldoende sprekend in zijn hoofd is. Heeft voldoende neklengte. De hals is voldoende van lengte, of een lange hals. Schouder ligt er schuin in. In de bovenlijn is hij sterk, voldoende sterk. Kruis is iets hellend. Stand van het voorbeen is correct. Ook de bewegingsafloop is correct. Goed achterbeen. De stap. Af en toe is een paar taktfouten. Zou iets ruimer kunnen. Iets meer kracht kunnen hebben. Maar in draf maakt dit paard zich heel mooi. Ondanks dat hij wat neerwaarts is gebouwd. Liep hij opwaarts. Had hij een goed voorbeen gebruikt. En zet hij het achterbeen er goed onder. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En ster verklaard met een tweede premie. Number 18, we accept her in the stud book with a second premie because a good trot.
nummer 19. Een paard met een voldoende sprekend hoofd, wel eens een lang hoofd. Heeft voldoende nek, heeft een verticale hals. Ook het schouder ligt er goed in. De rug zou iets sterker kunnen zijn. De lenden- en kruisaansluiting is voldoende sterk. Het kruis is een beetje rond en zou wat langer kunnen. Het paard is ook wat neerwaarts gebouwd. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. Er is iets week gekoot voor. De stap zou ruimer kunnen en ook krachtiger kunnen. Ook in draf zou je het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Vandaar dat het paard ook vandaag stamboek blijft. Nummer 20. Ik had gezegd dat het een Heidse was, maar het, de vader is Heike. Het paard zou, is voldoende sprekend in zijn hoofd, zou iets meer neklengte kunnen hebben. Hij heeft een lange hals die iets horizontaal is. Goede schouderligging, ook een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou misschien iets meer lengte kunnen hebben. Het paard heeft een lang voorbeen, ook kwaliteit beenwerk zouden we toch iets droger willen zien. Dit paard heeft een ABFP-test gelopen. Had daar bij de, onder het zadel voor de stap een 7 en draf een 8. Aangespannen haalde hij weer een 7 voor de stap en een 9 voor de draf. Had 84,5 totaal voor het onder het zadel en 89 voor het aangespannen. We hebben de testcijfers voor de beweging overgenomen. Vandaar dat het paard vandaag ster wordt met een tweede premie. Nummer 20.
De sire was Heike, no Heidse. Het was we take her in the studbook with a second premie, because the ABFP tests were results were walk a 7 and trot an 8 and also in 84.5 points we have to take the points of the proof, ABFP proof, because there that's the reason why she start with the second premie. Nummer 21. Een paard met een voldoende sprekend hoofd zou ietsje meer nek kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, goede schouderligging. Zou iets meer besperingen in de bovenlijn kunnen hebben. Kruis is lang, maar iets hellend. Paard beschikt over voldoende droog beenwerk. Vooral de voorbeenstand zou iets correcter mogen zijn. Het paard kan goed stappen, heeft een ruime stap, een krachtige stap. Ook in draf heeft hij een goed achterbeen gebruikt, wat er goed onder wordt gezet. En ook het voorbeen goed uitlegt. Vanwege de goede bewegingen wordt het paard vandaag sterk verklaard. Nummer 21. She become star today. Dit is een second premie.
Nummer 22. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Veel neklengte heeft. Ook een verticale hals. Goede schouderligging. Veel front. Voldoende sterk in de verbindingen. En ook voldoende sterk in zijn rug. Kruis is iets hellend. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. Zou voor correcter gesteld mogen zijn. Het paard is nou wat toontredend. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf, daarom lieten we hem een rondje extra draven. De eerste ronde vonden we dat hij iets meer moest onderbrengen. De tweede ronde en de derde ronde was dat beter. Het paard vertrekt met schoft omhoog. Zet het achterbeen er dan ook goed onder. Blijft ook goed doordraven. Het paard wordt opgenomen in het stamboek, of is al opgenomen in het stamboek, wordt vandaag ster verklaard met een tweede premie. Nummer 23. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Iets horizontaal in zijn hals is. Goede schouderligging. Sterke bovenlijn.
kruis is iets recht, maar voldoende lang. Het beenwerk is ook van voldoende kwaliteit. De stap, zou je af en toe had hij wel eens een takfout, maar voldoende van lengte. In draf waardeert dit paard zich erg op. Hij heeft een draf uit het boekje. Goed ruim voorbeen en ook een sterk achterbeen, wat er ook goed onder de massa wordt gezet. Dan wordt het paard ook opwaarts. Dit paard wordt vanwege een hele goede draf vandaag ster met een tweede premie. Number 23 is Star with a second premie. Nummer 24. Een paard wat iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Voldoende behang. Iets een horizontale hals. Wat stijl is zijn schouder. Sterke bovenlijn. Ook het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. De stand van het voorbeen. Of van de voorbenen. Zou correcter moeten zijn. Ook het achterbeen hadden we een bemerking. De stap is wat kort en ook wat afgemeten. Zou ruimer moeten zijn. Ook meer buiging in zijn sprongen kunnen hebben. In draf heeft hij een goed achterbeengebruik. Maar zou hij iets opwaartser kunnen draven. Vanwege kwaliteit beenwerk blijft dit paard stamboek vandaag.
Number 24 was already in the stud book, and no premie today. Een paard wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Een beetje een lang hoofd heeft hij. Voldoende nek. De hals is iets voldoende verticaal. Schouder ligt er voldoende goed in. In de rug zou iets sterker mogen zijn. Vooral kruislendenaansluiting zou sterker. Is een beetje week. Het kruis is iets hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, ook de stap is van voldoende lengte, maar zou iets krachtiger kunnen. In draf heeft hij wat een hoog ritme, zou ik iets meer zweefmoment kunnen hebben. Dit paard krijgt vandaag vanwege een goede rastype en een voldoende bewegingen een derde premie. Nummer 25, een third premie.
26. Lang gelijnd, modern paard, hoogbenig. Veel ras, edelhoofd, lange hals. Goede schouderlegging, ook een goede bovenbouw. Kruislenden zou misschien ietsje sterker kunnen. De stap miste wat takt en had ook moeite met de regelmaat, vooral rechtsachter. In draf was hij voldoende opwaarts, maar zou hij iets meer onder het lichaam, het achterbeen meer onder het lichaam kunnen zetten. Vanwege de stap, vandaag geen premie. Number 26 was already stud book because the walk was not efficient. She has no premie today. Nummer 27. Het hoofd zou iets sprekender kunnen. Voldoende edel. De hals staat er verticaal op. Goede schouderligging. Veel front. Paard met een sterke bovenlijn. Ook het kruis is goed van ligging en voetverlengte. De stand van het achterbeen is licht sabelbenig. En ook ietsje week gekoot. Ook voor is hij wat week gekoot en zou het linker voorbeen iets
correcter gesteld kunnen zijn. Het paard stapt met veel veer en veel ruimte. In draf heeft hij een iets hoger ritme, zou hij iets beter kunnen onderbrengen. Maar al met al, vanwege het goede ras en een sterke bouw en een goede stap, wordt het paard vandaag ster. Number 27 becomes the star today with the second premie. Genoten, we gaan vervolgen onze keuring met nummer 37. Die staat volgens mij niet in de catalogus. Dit is een merrie ook uit Denemarken. De afstamming is Norbert keer Wiert. En de hoogtemaat van dit paard is 1,69. So we continue after the break with a horse out of Denmark. Because the corona we can judge there. So we judge some horses here because the training was here. Now we start with number 37. It's a Norbert. The sire is Norbert. The dam sire is Weird. Ida Withers is 169.
Nummer 37. Een paard met veel ras en verticale hals. Schuinschouder, ook een sterke bovenlijn. Goed kruis. Voorbeen is goed rechtgesteld. En ook het achterbeen vonden wij goed gehoekt. De stap miste de regelmaat en zou regelmatiger moeten stappen. In draf, dan liep je er een beetje doorheen. Maar was je een beetje gehaast en zou je ook meer oprichting kunnen hebben. Het paard krijgt vandaag geen uitnodiging voor de volgende ronde. Nummer 37, no invitation for the second round because the walk has to be better. Nummer 31, een paard met veel front, edel in zijn hoofd, een goede verticale halsstand, een schuin schouder, zou in de bovenlijn misschien ietsje sterker zou kunnen zijn, maar het paard is 10 jaar. Kruis ligt er goed in, een paard wat voldoende stapt en in draf ook een goede gedragen draf heeft. Maar voor een eerste premie zien we toch graag iets, een resolutere stap en ook een meer opwaartse draf en een meer gedragen draf dan duwende draf. Een hele mooie kroonmerrie. Voor een eerste premie zou je vandaag iets beter moeten bewegen. Ja.
Nummer 32. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer nek kunnen hebben. Ook iets meer halslengte. Goede schouderligging. Ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en is iets hellend. In stap zou iets ruimer en iets krachtiger kunnen misschien. In draf maakt dit paard zich heel mooi. Hij kan schakelen. Hij zet het achterbeen er goed onder. Hij gooit het voorbeen ook er goed uit. Vanwege een hele goede draf krijgt het paard vandaag een eerste premie. Nummer 38, een paard met veel rastype, veel behang, een goede verticale hals, goede schouderligging, zou ietsje sterker in de rug kunnen. Kruislenden en aansluiting is voldoende sterk, kruisje is een beetje hellend. Een lang voorbeen heeft hij, de stap was ruim en krachtig. In draf zien we toch een paard iets meer opwaarts draven. En mede door de voorbeenstand, de correctheid van het voorbeen, krijgt het paard vandaag geen uitnodiging voor een vervolg. Het is een hele luxe, mooie kroonmerrie, maar daar houden we vandaag bij.
Nummer 33. Zou wel iets edeler in zijn hoofd kunnen zijn. Wat een lang neusbeen. Paard heeft voldoende kap. Halslengte zou ietsje meer halslengte kunnen hebben. Een goede bovenlijn. Voldoende sterk in de verbindingen. Kruis is ook voldoende van lengte. Paard is hoogbenig. Heeft veel lengte in zijn benen. Ook kwalitatief goede benen. De stap zou ruimer moeten zijn en ook meer takt moeten vertonen. In draf is hij een beetje balstierig. Hij trapt en hij schopt een beetje. Maar hij zou meer moeten ondertreden en ook meer zweefmoment moeten hebben. Dit paard wordt vandaag opgenomen met een derde premie. Nummer 33 is in de studboek met de third premie. Nummer 34. Voldoende sprekend hoofd. De halsstand is goed. Heeft een schuin schouder. Sterke bovenlijn. Het beenwerk zou ietsje harder en droger kunnen zijn. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf maakt dit paard zich heel mooi. Klimt erin, gaat zitten. Schoft omhoog. Veel voorbeen en kan schakelen. Dit paard wordt vandaag ster. Nummer 34 is a star stallion now because he had a very good trot.
nummer 35. Een langgeleide hengst, grote ramig, zou wat edeler, wat sprekender in het hoofd kunnen. Heeft veel nek en ook halslengte is voldoende, zou iets verticaler kunnen geplaatst zijn. Goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn, kruislendenen zou misschien ietsje sterker kunnen. Het beenwerk, rechtsachter zou iets correcter kunnen. En de stap miste regelmaat en zou ook ruimer moeten zijn. De draf daarentegen maakt hem heel mooi, zet hij goed zijn voorbeen weg, ook het achterbeen komt er goed onder. Maar vanwege zijn stap wordt hij vandaag geen ster. So we continue with two horses back for with the first premium. The first one is number 36, is Frauke W. The sire is Johannes, the dam sire is Harmon. The breeder is Mrs. E. Wiegensma uit Damwoud. The owner is the Mr. H.J. Oosterhof uit Suldrup, Denmark. Nummer 36. Vanmorgen had hij een eerste premie vanwege het goede rastype. Sterke bovenlijn en ook een paard wat goed stapt en ook heel makkelijk draaft. Wij vonden eigenlijk dat hij vandaag wel voorlopig kroon kan worden. Nummer 36 is a professional crown because the
good racial type, good conformation and a very good trot. Nummer 32 komt voor het hoogste predicaat. Een model Mary vinden wij, dat is, ik moet het ideaal plaatje bijna benaderen. Deze Mary is een hele mooie kroon Mary. Een hele goede kroon Mary die heel goed kan draven. Voor een eerste premie dan kan stap en draf aan de hand compenseren wat we in het ras, bouw en beenwerk tekortkomen. Bij model kan dat niet meer. Dan moeten alle onderdelen goed zijn. 7,5. Deze Mary die heeft voldoende ras, zou iets meer nek kunnen hebben. Maar de stand van het voorbeen en ook het neerwaartse bouw maakt het dat deze Mary vandaag geen model wordt. Het is een hele luxe, best dravende kroon Mary. Nummer 32 is not accepted for a model mare. It's a very nice, good trotting crown mare. So this was the last one. Dit was de laatste voor vandaag. Wij hebben vandaag prettig gekeurd met z'n tweeën, Jan en ik. Jan Hellings en mijn persoon. We hebben een goede keuring gehad. Ook goede kwaliteit paarden. De aanvoer was ook prima in orde. Familie Akkema daarvoor bedankt. Ook voor de goede verzorging. So, people from everywhere of the world, thank you for looking to us. We had a nice day and we hope you had also a nice view. Thank you. See you tomorrow.